Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe aflevering van Paardenpraat TV. In deze aflevering gaan we echt iets heel leuks doen. Namelijk, Matsy, mijn lieve, lieve beagle puppy, gaat Jack ontmoeten. Wil je dit zien? Blijf kijken. Ik had twee dromen. Namelijk droom 1 was dat ik heel graag een hond wilde, al mijn hele leven. En droom 2 was dat ik een paard zou krijgen. En droom 1 was als eerst gelukt op mijn, even kijken hoor. Op mijn 14e kreeg ik een hond, namelijk Buddy. En Buddy is helaas niet zo lang geleden overleden. Het was echt de beste hond ever en ik ben er echt heel lang super, super verdrietig van geweest. Maar even kijken, nog eventjes terug in de tijd. Toen ik 16 was, toen kreeg ik Jack. En Jack kende ik al vanaf veulentje en ik wilde eigenlijk zijn mama hebben. En die was ook fantastisch. Maar toen heb ik uiteindelijk toch voor Jack gekozen, omdat Jack ja, super jong was. Dus op mijn 14e kreeg ik een hond en op mijn 16e kreeg ik Jack. Maar omdat ik Jack als allereerste had en nu heb ik Matsy, vind ik het al heel leuk dat die elkaar nu gaan ontmoeten. Want Jack en Buddy waren echt vriendjes. En Buddy nam altijd het halster van Jack in zijn mond. En dan ging die, ja, Buddy ging dan met Jack wandelen. Het was altijd super schattig om te zien. Jack is nu op stal en ik ben heel benieuwd hoe ze elkaar vinden. Kijk, Matsy zit al lekker te kijken. Matsy vindt het paard echt heel erg leuk. Oké, kom, we gaan naar de stal toe. Matsy, kom, we gaan naar Jack. Hey, iets enthousiaster mag wel. Iets enthousiast. Kom, kom, kom. Kom maar. Kijk, we zijn nu op mijn stal waar ik echt alles heb geleerd en mijn hele jeugd heb doorgebracht. Echt fantastisch. Matsy, wacht even. En kijk, deze wc's, ik blijf het zeggen, ik vind deze gewoon een geniaal. Hengst en merries. Gewoon, ja, cool. Jongens gaan naar de hengst en wij gaan naar de merries. Oké, Matsy, ik zet je heel even weer neer. Ja, we gaan naar... Oh ja, Matsy, ik vind het echt helemaal geweldig hier. Kom maar. Kom maar. We gaan naar Jack. We gaan naar Jack. En weet je dat, Jack die stond eerst altijd in die stal daar helemaal achter. Maar nu staat hij inmiddels hier in de stal waar alle, ja, eigenlijk alle grotere paarden staan. Oh, kijk, Beloetje. Beloetje. Ja, hallo Beloetje. Oh, wacht, dit is toch wel leuk om te vertellen. Dit is Daffy Duck. En op Daffy Duck heb ik echt leren rijden. En Daffy Duck is al gewoon bijna 30. En Daffy Duck heeft denk ik al echt bijna 1000 kinderen leren paardrijden. Ja, hallo Daffy. En ja, Daffy is gewoon ja, nostalgie. Jij moet echt een gouden standbeeld krijgen. Toch geinig dat ik op deze heb leren rijden, dat hij nog steeds gewoon is. Kijk eens, Matsy. We gaan naar Jack. We gaan naar Jack. Oké, ik ga Matsy even optillen. Oh, de ontmoeting met Matsy en Jack. Ik ben echt benieuwd hoe ze elkaar vinden. Ik hoop dat Jack Matsy net zo lief vindt als dat hij Buddy vond. Want hij ging altijd ook snuffelen aan Buddy. En het was echt zo leuk als ik met Buddy naar Jack ging. Het was gewoon echt het leukste moment van de dag. Kom Matsy, let's go to Jack. Oh kijk, let op. Jack, hoor je dat? Hoor je hem, Hinneke? Hij herkent mijn stem gewoon, let op. Jackie! Oh, hey Jack! Het is zo cool, al kom ik een tijdje niet. Hij hinnikt ook gewoon. Hallo! Hallo! Kijk eens Matsy. Dit is Jack, hij is zo lief. Hallo! Kijk Jack, kijk, ik denk wat is dit? Oh. Matsy, vind je Jack een beetje eng nog? Heb je net lekker gereden Jack? Goed is dit? Zit hij te blazen? Vind je het nog een beetje spannend? Kijk, die is ook heel lief, die witte hier. Ah. Oh. Ja. Hallo Jack. Kijk, en voor Jack moet je altijd wel een beetje uitkijken. Oké, Matsy, ga maar even daar. Ga maar even daar. Voor Jack moet je wel een beetje uitkijken, want Jack is geen Eve. Namelijk als je... Eve is heel voorzichtig. Die kijkt altijd heel erg uit dat die niet op je voeten staat en die neemt nooit zomaar een hapje uit je kleding. Maar Jack, die is ja, wat lomper dan Eve. Dus met Matsy moet ik even heel goed uitkijken. Oh, hey Jack. Hallo, ben je net lekker gedoucht? Ja, je bent lekker gedoucht. Ja, kijk, zie je, dan wilt hij alweer een hapje nemen. Oh, je hebt ook overal slobber zitten. Volgens mij heb je allemaal slobber gegeten. Ja, ik ga even slobber voor je pakken. Ja, wil je dat? Dan gaan we daarna even een stukje wandelen met Matsy en jou. Kom, gaan we even lekker wandelen. Oké, weet je wat echt lach is? Oké, Matsy, ik doe jou voor los. Hou vast. Hou vast. Ja, ja, neem jij Jack maar mee. Kom maar. Kijk, hou vast. Hou vast. Kijk eens, Matsy, hou vast.
Kijk, dit ga ik hem dus leren. Dat deed ik toen met Birdie ook. Ja, goed zo. Oh, je vindt het nog een beetje eng. Woe. Wow, check, wat deed je? Geef hem een duwtje. Oké, jongens. We gaan even wandelen. Ja, hé, lieve Jack. Wil je nog een snoepje? Volgens mij lust Matsie ook wel een biksje. Matsie, kijk eens. Kijk hem lopen. Kijk, wil je ook een biksje? Oh, kijk, Matsie wordt ook al een echt paard. Hij eet ook gewoon biks. Vind je dat lekker? Vind je dat lekker? Zo, check, wil jij ook nog? Oh, super gezellig zijn jullie. Super gezellig. Oké, ik doe het touw er even doorheen. Ik doe het gewoon even loslaten, want als Matsie of Jack wegrent, dan is het gewoon nog veilig. Dan gaan ze los van elkaar. Niet aan elkaar vastknopen, maar dan denkt Matsie even dat hij vast zit. Ja, hè, Jack? Oké, jongens, maar ik heb echt een fantastisch nieuwtje. Namelijk echt het grootste nieuws van het afgelopen jaar. Ik wil het echt al heel lang aan jullie vertellen, maar ik ga het nu gewoon doen. Er komt naast Paardenpraat namelijk een nieuw kanaal en dat gaat heten Dierenpraat TV. En op Dierenpraat TV ga je allerlei soorten dieren zien. Denk aan honden, katten, maar ook slangen, apen, alpakas, konijnen, cavia's. Ook af en toe paarden, ezels, zebra's, olifanten, leeuwen, muizen, hamsters, ratten. Gewoon alle dieren gaat het kanaal over. Het wordt echt super vet. En het allerleukste is van dit nieuwtje. Je kan vandaag al meteen de eerste aflevering zien. Ga naar deze aflevering onder in de beschrijving. Of aan het eind van deze aflevering kan je meteen doorklikken. Op de eerste aflevering van Dierenpraat TV. En op de afleveringen van Dierenpraat TV kan je ook nog veel meer zien over deze kleine mini. Die hier nu gezellig zit bij Jack. Ik vind het echt in ieder geval. Het wordt echt heel erg leuk. Ik hoop dat jullie er allemaal nu heen gaan. En ook allemaal even abonneren. Het zou echt super vet zijn als we daar ook heel veel abonnees krijgen. Voor nu wil ik zeggen dankjewel voor het kijken. Niet tot volgende week. Maar tot zometeen op Dierenpraat TV.